De zondag op de Ballade. Het weer is iets anders dan gisteren en we gaan er weer aan beginnen. Wat is er zo bijzonder aan de zondag? Meer de familie. Ja. We gaan vandaag niet uitglijden, dat moet ik zeker niet doen. Is niet handig. Kinderbouillon. Leg uit, wat doen jullie hier? Nou, normaal hebben we kippenbouillon, dat ken je wel. Kippen trekken, maar ja, die zijn er niet, die mogen niet binnen. Dus doen we het met kindjes. Vertel eens, wat is het ergste wat u een keer meegemaakt hebt? Dat was de eerste editie. Ik kom in een rij, ik zie de kots al zo naar beneden lopen. Zie ik al, en ik trek die deur open. En ik denk, gelijk dicht, ik denk, oh, je kent wel vingerverf, hè? Dat ken je wel, hè? Nou, maar dan waren het hele hokje van binnen was met stront gevingerverfd. Achter mij hier op het podium, strakjes als de andere band klaar is, drukwerk.